belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers. Minister van Economische Ontwikkeling Ruysandro Seintje heeft gisteren op zijn Facebookpagina aangekondigd dat de prijzen voor een liter benzine en een liter diesel flink naar beneden gaan. Automobilisten betalen vanaf 1 januari 2023 €1,98 voor een liter benzine en dat is 37 cent goedkoper dan de huidige prijs. Diesel gaat nog verder naar beneden en daarvoor moeten automobilisten vanaf volgend jaar €1,79 per liter betalen. De rechter heeft gisteren de celstraf van Deshane Nelson opgeheven. Dat betekent dat de 22-jarige man voorlopig niet meer vast hoeft te zitten. Hij wordt verdacht van het doodschieten van de partner van zijn moeder. Die man zou zijn moeder meerdere keren mishandeld hebben. Volgens het Openbaar Ministerie moet Deshane Nelson 9 jaar de cel in. Maar de rechter zegt dat het Openbaar Ministerie eerst nog enkele onderzoeken moet uitvoeren. De rechter heeft 5 punten meegegeven aan het Openbaar Ministerie. En tot die tijd is Deshane Nelson op vrije voeten. Na Colectra, nós toma tempo para servir ora com mais de comunibo. Llama no centro de cliente na telefone 0800-035 de jaluna para viernes voor die setor de mente te setor de noche para turno serviço nan of patrão cita. Se você traz cita para sabra, também por hora. Por escolher para trabalhar riba aqualectra.com e aproveitar a mesura, põe o documento na cerca para visita cerca nós vai mais fácil. Sim, Aqualectra su centro de cliente horta clapa servibo na e momento como ta kumini abo. In Tilburg is gisteren een man doodgeschoten bij een pompstation aan de Ringbaan Oost. Kort erop zijn enkele verdachten aangehouden. Volgens media op Curaçao en in Nederland ligt de oorzaak van de schietpartij in een ruzie die ontstond tijdens de begrafenis van rapper Bucci. Die werd gisteren in Tilburg begraven. De politie wil verder geen details geven over de moord, maar op sociale media circuleren video's van een uit de hand gelopen ruzie. En volgens sommige media heeft die ruzie geleid tot de moord. Bij een meubelzaak in de wijk Morgenster op Curaçao heeft gisteren een overval plaatsgevonden. De ondernemer werd verrast door 2 mannen die de zaak binnenkwamen, de ondernemer mishandelden en er met enkele spullen vandoor gingen. Kort daarop wist de politie 2 mannen aan te houden. Het gaat om een 25-jarige man die is geboren op Sint Maarten en een 21-jarige man die is geboren op Curaçao. Minister van Financiën Javier Silvania heeft gisteren aangekondigd dat er toch 6,5 miljoen gulden extra is gevonden voor de verbetering van het wegennet op Curaçao. Deze 6,5 miljoen gulden voor meer asfalt gaat naar minister Cooper toe, die al begonnen is met het verbeteren van een deel van het wegennet. Maar zoals Cooper zegt is er nog veel werk te verrichten. Ondernemers van de e-zone hebben een brief gestuurd naar minister van Financiën Javier Silvania. Ze zijn het dit niet mee eens dat per 1 januari volgend jaar er een belastingtarief van 22% wordt gelegd op exportproducten. Dat is nadelig voor de e-zone en kan zelfs leiden tot sluiting van een deel van de bedrijven of de gehele e-zone, zo schrijven de ondernemers. Ze willen dat de minister nog een keer goed naar de plannen kijkt. De Extra schrijft vandaag dat Sandals Resort 6 bussen heeft aangeschaft om het personeel van het resort naar de ingang van het park te brengen. Volgens Giovanni de Caster van vakbond STO is het onwaarschijnlijk dat Sandals de bussen alleen gaat gebruiken voor het eigen personeel op het eigen terrein. Hij is bang dat er ook illegaal gebruik van zal worden gemaakt voor het transporteren van mensen buiten het park. Hij zegt de situatie in de gaten te houden. Het belangrijkste nieuws uit Curaçao in het Nederland. Access Journaal, vers van de pers.